Joet ben ik op de garnalendij in Lauwersoog. En we zijn hier op zoek naar de garnalenkoningin. En dat is natuurlijk een prachtige frammers en die mogen graag zien. En mij is Welmer, houdt net van garnalen. Maar we zullen even zien of we Joet onder de garnalen krijgen. Wij zijn op zoek naar de garnalenkoningin. Ik heb geen idee. Ik ben op zoek naar de garnalenkoningin. Dat ben ik zo net. Hij jou toevallig de garnalenkoningin als jongen? Nee, jij wel? De garnalenkoningin. Ja. Ja, dan moet je bij de garnalen zijn. Die zit achter bij de garnalen. Altijd natuurfotograaf Marcel van Kammer net is. Maar hast du de garnalenkoningin, jongen? Ja, daar zit al je garnalenkoningin. U durfde geen garnalenkoningin te zijn? Nee, toen niet. Toen ze mij vroeger durfde ik dat niet. Waarom niet? Ja, dat vond ik heel eng. Maar ja, ik ben nu te oud. Ja? Wat is de maximale leeftijd voor een garnalenkoningin Nou, dan? maximum weet ik niet. Nou, jong op daar 35 of zo. Ben jij de garnalenkoningin? Nee, daar ben ik een beetje te oud voor. Nee. Nou ja. Hoe smaakt het er? Prima. Uitstekend. Oh, proeven? Ja, wees. Ja, bliksem, ja, daar zit mama in de lader hier. Ho. Die proeft helemaal nergens nee. Ja. Lekker. Ik had net dat de garnalenkoningin, die mag dus onder de 34 wijzen, had ik begrepen. Dus je mag op zich naar je frammers onder de 34. Mevrouw, mag je wat vragen? Ben jij de garnalenkoningin? Nee, dat je weet het. Misschien ben je wel onbewust de garnalenkoningin. Ben je onder de 34? Ja. Nou, dan kom je wel in aanmerking. Wat zijn we daar? Ik niet hoor. Oh. Nee hoor, ik niet. Ik ben Nee? een tuk mevrouw. Ja, nee, dan ben ik net. Val ik al. Het is dreig om weer de garnalenkoningin te vinden. We komen ook een beetje boet met garnalengebied, had ik het idee. We komen nu in de kebabachtige soorten. Vroeger jas, dat is ook direct trouwens hier. Ik was de eerste garnalenkoningin van Zoutkamp. In 1960. 1960? Toen ik nog Sinterklaas was, joh. Oh, ja, die had ik een jurk hoor, hè? Ja. Wie bent op zoek naar de garnalenkoningin? Ja, die is er net. Ik begreep dus dat de garnalenkoningin, die interviewt het net. Dus die gebrek aan de garnalenkoningin, die gewoon op zoek naar de nieuwe koningin. En die hebben voor dat ik geen garnalenkoningin. Maar let op, ik draai de camera en dan krijgen we de olieballenkoningin. Nee, ik heb een oliebal van die Ja, haar. dan mag ik een oliebal. Ja, tuurlijk mag ik een oliebal van die jaar. Maar je zonder kritten zien. Nee, dan maar gewoon een naturel, niks erop en dan gewoon naturel oliebal. Je doet het ook goed, hè? Mooi, dat lekker. Je bent echt een waardige olieballenkoningin bij gebrek aan een garnalenkoningin. Vind je het terecht dat ze de olieballenkoningin is? Mooi vrouw toch? Ik hoop dat je tevreden bent met de olieballenkoningin bij gebrek aan een garnalenkoningin. Dit weer het voor je hoort. Vind je het even leuk? En ja, vind je hem Jondal leuk? Abonneer je dan op mijn vlog. En dan krijg je een melding van wat er bij Nijen die in binnen is. En van nou zoek zij ze lekker ieder. Goeie man.